Hi, welkom. Ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Ik ga het samen met Harm van Wijk hebben over smart factories. Industrie 4.0, zoals het ook wel wordt gezegd. De cyberfabriek. Wat is nu smart factories? Wat zijn de bedrijven die daarin in bezig zijn? Harm weet daar veel meer van als dat ik daarvan weet. Dus Harm, welkom. Leuk dat we dit gesprek hebben. Cyberfactories. Ja, Brand ja. los. Nou, cyberfactories zijn eigenlijk gewoon nieuwe, moderne fabrieken. Dus eigenlijk industrie 4.0. Alles wordt op die manier gewoon aan elkaar geknoopt. En alle bedrijven die daar ook aan gelieerd zijn, zijn dan heel interessant. Denk ook aan bedrijven die allerlei chips maken. Dat is een Nvidia, heel bekend. Een van de grootste bedrijven inmiddels geworden. En in het kielzog trekken die natuurlijk gewoon heel veel andere bedrijven mee. Maar het is vooral gewoon, ja, het zijn smart factories, slimme fabrieken, waarbij je dus robots ziet rondrijden. Ik was een tijdje geleden was ik ook eventjes in een restaurantje, nu trouwens ook in een restaurantje, is het een beetje herrie op de achtergrond. Ik heb namelijk op dit moment, ja, ik woon normaal in Mexico, maar ik ben eventjes in Nederland. Ik heb nu geen vaste woning verblijfplaats hier. Dus ik ben even lekker in een restaurantje gaan zitten. Maar op een gegeven moment ook een robot voorbij. En dat zijn natuurlijk gewoon ook dingen die we steeds meer gaan zien, ook in allerlei fabrieken. Dus allerlei geautomatiseerde processen die allerlei zaken maken. Wellicht wel bekend ook van de automobielindustrie. Kennen we wel de lopende banden. Waar steeds meer medewerkers worden vervangen door gewoon een robot. Een spuitrobot en een robot die een schroefje aandraait, et cetera. En dat soort bedrijven kunnen steeds efficiënter werken. Dus goedkoper. En dus worden steeds concurrerende en bedrijven die dus niet meegaan met die smart factory ontwikkeling, ja, die zijn dus uitgespeeld. Dus, ik vind het in ieder geval heel interessant om die ontwikkelingen op de voet te volgen. Nou, ik heb onder andere naar Siemens gekeken, want die is daar ook heel ver in. Maar die proberen dus ook data te koppelen. Dus niet alleen dat het de robot het gaat doen, maar die data die ze hebben gebruiken in andere processen, zodat dat ook allemaal slimmer gaat. En ja, dat maakt het dan smart. Want ja, je gaat in feite kennis die je al hebt gebruiken om jouw processen nog soepeler te laten verlopen. En Siemens is daar onder andere dan als bedrijf al heel ver mee. Maar ja, ik kan me zo indenken dat een ASML dat ook is. Alleen die noemen dat dan niet. Maar Siemens is daar wel actief. Die ook echt zeggen van ja, daar zijn wij dan mee bezig. Dus dat vind ik dan ook wel heel mooi. Ja, en we komen natuurlijk de aandelen tegen die we ook bij AI tegenkomen. Want het heeft natuurlijk een heel groot raakvlak met artificial intelligence. Dus een Nvidia is niet zo gek dat die erbij zit. Een ASML dat die erbij zit, vind ik ook niet zo verrassend. Het zou pas verrassend zijn als de groenteboer erbij bij zit. Maar dat is dus niet. Het is met name technologie, waarbij grote fabrieken, grote fabrikanten, de zaak ja, koppelen en zoveel mogelijk automatiseren. En dat automatiseren gaat dus veel verder dan wat wij van 30 jaar geleden kenden. Die lopende band waar steeds meer een robotje bij kwam. Ja, dat gaat nu dus een stapje verder. Vandaar Industrie 4.0. En ja, dit is een interessante les. En ik neem aan dat jij in jouw prachtige navigatorsysteem, dat je daar een aantal aandelen in die sector kan laten zien. Ja, ja, absoluut. Ja. En ik denk inderdaad, de koppeling is voor AI natuurlijk heel belangrijk. Hè? De big data, er wordt steeds meer data verzameld. Onder andere dus door die robots. Kun je dus gewoon big data, je kan heel veel informatie opslaan. Die kun je heel snel verwerken. En door middel van artificial intelligence kan op een gegeven moment de computers ook suggesties gaan doen voor het optimaliseren van het hele productieproces. Nou, ik kan dus eventjes door het lijstje heen lopen. Wat we onder andere dus hebben, zijn aandelen zoals een ADB Limited. Je ziet hier gewoon een mooie stijgende trend. En dat is wat wij eigenlijk doen hè, met de software. We gaan kijken waar krijgen we een koopsignaal en gaan we kijken waar we nu op staan. Nou, we staan nu op 93% rendement sinds oktober 2022. Dus je ziet dat het beleg eigenlijk helemaal niet zo heel erg ingewikkeld is. Hè, als je gewoon weet wat je moet doen. Dat is namelijk niet proberen slimmer te zijn dan de knapste koppen. Als jij in je eentje het wil gaan opnemen tegen een team van professionals, dan leg je het gewoon af. Dus wat je beter kunt doen, is gaan kijken wat doen die grote professionals. En dan op die manier gaan spieken wat zij dus doen en hetzelfde gaan doen wat zij dus doen. Als zij Laat instappen hem naar even de koers staan, omhoog. Harm. Harm, laat hem Ja, even staan. Want wat ik hier zo mooi vind, is dat op een gegeven moment in juli
van vorig jaar, 2023, zie je dat het een tijdje omlaag gaat. En heel veel beleggers hebben dan zoiets van, ja, ik moet eruit, dit is helemaal niks. Want het duurt best al een paar maanden, hè. Vanaf, ja, zeg maar, mei tot aan oktober is het negatief. En dan denk je, ja, nou, moet ik er dan uit? En dan vind ik het mooie dat je ziet dat die stop los, die bolletjes eronder, dat die gewoon aangeeft van, nou, die laten we gewoon keurig liggen. En zolang het erboven is, blijf je er vanaf. En dan mis je die enorme stijging niet. Hè? Want heel veel Nee, mensen zullen in de zomer van vorig jaar zijn uitgestapt. Uit eigenlijk teleurstelling van, nou, hij doet niks. Maandenlang doet hij niks. Ja, en dan mis je de grote knal omhoog. En dat is wat ja, vaak beleggers zo hebben. Dan hebben ze verkocht en daarna gaat het omhoog. Ja, dat kan klopt. je voorkomen. Nou, het is een beetje hè, go away in May. Hè. Als je in mei 2023 is uitgestapt, but remember to come back in september. Ja, dan had je wat dat betreft, nou ja, had je hier nog even een dalingje meegepakt. Maar je ziet eigenlijk wel, beleggen is eigenlijk wel de meest favoriete wintersport eigenlijk. Hè. De zomer moet je gewoon lekker op het strand zitten. En in de winter, blijkbaar, hier komen ze allemaal gewoon weer terug. En sinds oktober is ook weer een beruchte maand, de kerstmaand in 1987, ik kan je wel misschien herinneren. Hè? Ehm, Oktober is een hele beruchte maand voor beleggers. Maar je ziet eigenlijk dat in die winterperiode het overdag maar weer op loopt. En ja, blijkbaar maken beleggers hier ook van gebruik van. We geven de koers wel voldoende ruimte, wat je aangeeft hebt met die stop los. We laten die koers hetzelfde, want je hebt geen hond volgens mij, Tom, hè? Maar als je een hond hebt, dan heb je een riem, maar die heb je niet heel kort. Je geeft die hond een klein beetje ruimte. Hè? 20% mag de koers bewegen, niet al te veel. En als die koers op dat moment dan met het 20% daalt, dan stap je uit. Maar en dan klik je op die manier gewoon je winst vast. En als die koers voldoende ruimte heeft om te bewegen, want het gaat nooit in één rechte streep omhoog, dan zit je er nog steeds gewoon in. Je ziet hier ook die paarse lijn, dat is je lange gemiddelde. De uptrend is hier nog steeds gewoon intact. En dat betekent, die grote professionele beleggers zijn nog steeds gewoon aan het beleggen. En dit is nog steeds op dit moment, ondanks een stijging met 100%, nog steeds een aandeel wat in een duidelijk stijgende trend zit. Ja, ja, prachtig. Heb je er meer? Ja, ik heb een hele lijst. Hoeveel we er hebben. Nou, We doen we kunnen een ook eens paar. kijken naar ook aandelen die het misschien op dit moment wat minder goed doen. Want natuurlijk, smart factories, een hele interessante. Maar je moet wel het kaf van het koren scheiden. Daar heb je dan die software voor, zodat je objectief kunt gaan kijken. Waar stappen nou die grote professionele beleggers in en waar niet? En dan zit je bijvoorbeeld op ja, zo'n Autodesk. Daar gebeurt niet zo gek veel mee. Dus daar moet je eigenlijk een beetje omheen lopen. Cognex, ook een smart factory. Ja, daar wil je eigenlijk ook niks mee. Want hier zie je dat de koers van die smart factories, die gaat van de 88, die gaat gewoon terug. En die daalt gewoon met 60%. Nou, als de koers 50% daalt, moet die dus weer 100% stijgen om dus weer op het instapniveau te komen. Dus het vermijden van verliezen, dat helpt al enorm. Nou, Dassault Systems. Er zijn natuurlijk aandelen die het een tijdje goed doen. Zoals hier bijvoorbeeld, we kregen hier een koopsignaal. Dat zie je hier, dan zit hier een buy staan. We zijn hier ingestapt en hier zie je een sell staan. We stappen weer uit. 89% in de winst. En vervolgens ja, wachten we gewoon geduldig af. Hè, zoals hier bijvoorbeeld. Hier krijg je weer een buy. Daar krijg je weer een buy. Zie je die groene achtergrondkleur. Dus nou, Intel, ook wel een interessant aandeel. Hebben we ook al eventjes besproken. Intel is eigenlijk gewoon een beetje ja, een aandeel wat niet meer zo populair is als destijds. Hè, in het jaar 2000, toen de bomen in de hemel groeiden, stond de koers op $70. En nu is de koers, oh, even kijken. Nu is de koers dus gedaald met zo'n 50%. Dan zijn we 24 jaar verder. Dus ja, buy and hold, Tom, dat is volgens mij niet de beste strategie. Of ben je daar wel een voorstander van? Nou ja, dat ligt eraan. Ik ben buy and hold van een aandeel Google, Alphabet tegenwoordig. Ik denk niet dat je daar triest van wordt. Alleen, ja, je moet op een gegeven moment moet je wel kijken van, wil je daar dan nog in zitten? Dus ik sluit het niet helemaal uit. Ik heb aandelen vanuit de jaren 90 heb ik nog steeds in bezit hoor. Dus ik ben wel een buy and hold belegger, maar niet in alle aandelen. Nee. Maar ja, het is natuurlijk even het punt van tot wanneer wil je erin zitten? En Ja. dit is nou typisch een voorbeeld van een aandeel waar je pertinent niet in hebt willen zitten sinds 2000. Nee. Nee, daarom als je in Bitcoin bent gestapt op 7 cent, dan heb ik ook geen enkel probleem. Maar als je nu nog steeds van een buy-and-hold belegger bent op een iets hogere koers. Maar
Wat ik wil aangeven is, er zijn aandelen die het langere tijd goed doen, hè, zoals een Amazon, Google, Netflix. Maar er zijn ook aandelen die het gewoon op een gegeven moment, hè, zoals een Nokia. Ik weet niet, kan je je herinneren, heb jij ooit een Nokia-telefoon gehad, Tom? Ja, ik heb hem nog steeds liggen. Zo weg was ik ervan, van die Nokia. En ik heb aandelen Nokia weer gekocht, moet ik toegeven. Omdat, ja, dat is dan meer een fundamentele keuze geweest. Omdat ze hun octrooien, die hebben ze in het bedrijf laten zitten. En ik heb zoiets van, ja, als je die octrooien nog steeds te gelden kan maken, maar je hebt niet meer die fabrieken dan moet daar toch geld in zitten. Dus ik heb daar een fundamentele keuze gemaakt om wat aandeeltjes Nokia te kopen. Maar ik was helemaal weg van die gsm's. Ik heb zo'n zilveren gekocht. En ja, die doet het nog steeds als ik hem zou willen gebruiken. Alleen ja, een Ja, smartphone is het op een gegeven moment geworden. Maar ik was wel weg van die telefoon. ja. Maar daarin zie je ook, hè, Nokia heeft blijkbaar compleet die trend gemist van de smartphones. Ja, want iedereen had toen op een gegeven moment gewoon een Nokia-telefoon. Was er overigens een telefoon, daar kon je gewoon dagen mee bellen, zonder dat je die moest opladen. En ik heb tegenwoordig mijn iPhone, ja, die moet ik iedere dag gewoon opladen. Die Nokia kon je ook laten vallen. Er gebeurde helemaal niks mee. Als ik deze Apple aan, ik heb hier gewoon echt gewoon een soort container om gemaakt. Want als ik het ding laat vallen, dan is dat ding gelijk stuk. Dus wat dat betreft, die Nokia-telefoons, die waren zo slecht nog niet. Alleen ja, blijkbaar wil niemand die meer hebben. Maar er zijn best een aantal interessante bedrijven ook te vinden in die smart factories. Bijvoorbeeld Mitsubishi is er ook wel een aandeel. Die zijn ook heel veel bezig natuurlijk al met zeker dat die robotisering, de big data. We zien hier een koopsignaal van Mitsubishi en inmiddels staan ze op een 34% hoger. Nou, op zich is het denk ik gewoon niet zo ingewikkeld. Wat ik ook wil aanbieden aan de luisteraars van de podcast, Tom, als je zegt van, hey, ik vind het interessant, die software, dan, ik heb een heel mooi pakket voor de podcastluisteraars gemaakt. Er zit een software in, een training in, er zitten handleidingen in, er zit een Telegram alert zitten erin, groepcoaching, noem het allemaal maar op, één op één coaching. Pakketten waarde van €15.000 en voor jouw podcastluisteraars, die mogen het gewoon gratis gaan uitproberen. Dus onder de video zullen we een link plaatsen en dan kunnen mensen op die manier gewoon kijken of het bij hen past of niet, hè, even voor je vrienden. Maar ik denk dat voor de meeste mensen het super interessant is op die manier in 5 minuten per week je heel eenvoudig gewoon eventjes door je lijst kunt bladeren. Kijken welke aandelen je beter links kan laten liggen. Dit aandeel gaat van de 13 naar de 5, halveert. Wij zitten hier dus gewoon niet in. En we krijgen op een gegeven moment vanzelf weer een buy-signaal. En dan kun je op dat moment gewoon beginnen. Dus in 5 minuten per week kun je op die manier gemiddeld 20,6% rendement op jaarbasis maken. Het enige wat je hoeft te doen is 5 minuutjes per week eventjes door je lijst te gaan aan de software. Ja, nee, hartstikke mooi. Ik hoop dat de kijkers daar gebruik van maken. Een maand lang gratis alles in het systeem kunnen bekijken en gebruiken. Ik bedoel, maak daar gebruik van. Ik kan niet anders zeggen. Harm, dankjewel dat je er weer bij wilde zijn. Ik hoop dat we binnenkort nog weer een onderwerp kunnen vinden. Ik had nog wel eentje staan. Aandelen met hoge marges. Dat moet ik eigenlijk zeggen bedrijven met hoge marges. Dat is misschien een aardige om binnenkort eens over te hebben. Dankjewel en tot de volgende keer. Tot de volgende keer, Tom. Hoi. Houdoe.